Geef mij mijn centen terug, geef ik mijn centen terug. Of kunnen wij nu naar die centen toeten? Geef ik mijn centen terug, geef ik mijn centen terug. Of anders kom maar even met naar boete. Wij brachten altijd die al braaf de centen naar de bank. En al dat geld, dat is nu naar Italië, Griekenland. Nee. Alle euro's die richting de fiscus zijn gewijd, die verdwijnen in het vastgoed van onze Jos van Rij. Geef ik mijn centen terug, geef ik mijn centen terug. Of kunnen wij nu naar die centen toeten? Geef ik mijn centen terug, geef ik mijn centen terug. Of anders kom maar even eens met naar boete. Het geld dat we sparen zijn, werd allemaal minder weer. Oh nee. Maar alles werd wel duurder en dat vind ik zwaar verkeerd. We zijn het keug om te betalen voor zo'n directeur. En hoe het eten duidt er ook te duk met de gouverneur. Geef mij mijn centen terug, geef ik mijn centen terug. Of kunnen